Welcome, this is the energy vibration lezing voor de Leo Sun Moon and Rising sign. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de storm, bedankt voor de positive energy vibration. Okay, Leo's, it is a week. Week begint van december 2 tot december 8. Prettige feestdagen. Het is best wel goed. Positive alignment van energy voor jullie Leo's. We gaan even kijken en see what come up. Het is een week van rustig aan, rustig aan, rustig aan. Whatever the issue, situatie is, rustig aan. Security is here. Het is een energy van rustig aan. Whatever the issues that gebeurt around jullie in deze week. Rustig aan. Sommige van jullie is there an issue where there was some geld that was genomen from a Steermark of Stenbock. Ik zie dat een organisatie, institutie, zit nou aan een onderzoek om te bekijken. Nou, geheim komt uit en sommige van jullie komen achter de leugens en deceptiveness. Verdriet is hier. Sommige van jullie, als je bent in een relatie met een visschreef of scorpionnetje tussen de leeftijd van 18 en 45, je komt achter dat deze persoon was in een relatie met de stiermaak of stenbok tussen de leeftijd van 15 en 48, oké? Die stiermaak of stenbok is weggelopen, maar de twee willen een nieuwe start, oké? De twee willen een nieuwe start. Heel veel informatie komt uit, omdat ik zie dat issues en situatie dat was in een corporation institutie, op de workfloor, wat jullie hebben mee te maken met de deceptiveness van money dat was genomen. Ik zie dat je draai je rug hier naartoe. Ik zie dat je draai je rug hier naartoe. Oké. Dus we gaan even diep daarheen. Prettige feestavond. Geniet hiervan. Het is de energie van blauw. Easy, easy does it. Easy does it. Okay. Blauw, blauw, blauw. Easy does it. Security, whatever the issue is. And the situation is, security is here. Now, dames en heren, we gaan even kijken. There's some influence, and the influence have to do, but now the geheim come out over deceptiveness with geld, deceptiveness with the situatie. There is now whatever, and there was an issue that was at work where there was an influence met negative forces, outside negative forces, even een situatie op een bepaalde way geïnfluenced. En now de waarheid komt out. Now de waarheid komt out over de deceptiveness en de waarheid over precies wat is gespeeld. There was an deceptiveness and organization, a shadow organization. De koningin van de oyster. Deze vrouw, 45 jaar en over, heeft geweten over de leugens en deceptiveness van een corporation. En zij hebben daarachter gevonden en hebben het later gezien, de leugens. Dus deze vrouw heeft gezien de geheim en leugens in een organisatie. En ze hebben het uitgelaten. Het heeft mee te maken met geld dat is betaald onder tafel. En het heeft mee te maken met een scorpionnetje. Het heeft iets mee te maken met een scorpionnetje. Het heeft iets mee te maken met een Pisces. Now, there is this energy that comes up van de kinderen. There's some influence forces. It is the month van Pockethaven. Dus there's issues met de kinderen. Okay. Deceptiveness en de waarheid komt out. Oké, dus misschien omdat is Pockethaven. Dat er is geen Santa Claus. Misschien komen je kinderen achter dat is echt geen Santa Claus. Het is gewoon een appelverhaaltje. Dat kan ook. Maar het heeft mee te maken met een institutie, organisatie. Nou, we gaan even zien dat een vis person in een organisatie, de waarheid komt over deze person. Ik ga zien mensen in de macht gaan even controleren en help deze persoon, oké? En daar kan een nieuwe start komen op voor deze persoon. En een stiermaak of stenbok, een jong stiermaak of stenbok.
Ik zie dat die twee zijn goed samen. Misschien waren ze vrienden of goede vrienden of zo. Maar ik zie dat de twee krijgen een nieuwe start. Omdat mensen in de markt realiseren dat deze twee was gewoon eerlijk en oprecht. Oké. Mensen in de markt realiseren dat deze twee was gewoon eerlijk en oprecht. Now, it's in a corporation that have mee te maken met een tweelingpersoon. En deze tweelingpersoon, whatever the issue is in de situatie met deze tweelingpersoon, ik zie logens en deceptive bij deze tweelingpersoon en dat deze tweelingpersoon was betaald om some deceptiveness te doen. Oké? Dus positive alignment of energy. Dan zien wij dat een jong stiermaker of steenbok gaat even vertellen wat precies is gebeurd. Oké? En doordat deze persoon krijgt een nieuwe start. Oké? Deze persoon gaat even steunen deze young Pisces meisje en helpt deze young Pisces meisje. Oké? Vanwege dat de waarheid komt uit over wat precies is gebeurd. Ik zie dat deze vrouw, een heel stand-up vrouw, deze vrouw ziet en weet precies wat is gespeeld. En wat de shadow side van een organisatie. Deze vrouw is een stiermaker of steenbok. Heeft geweten en precies gezien de shadow side van een organisatie, institutie, wat precies is gespeeld. En hoe is het gegaan. En ze wil twee mensen helpen. En de twee mensen is een jongen. Dat is een jong stiermaker of steenbok en een jong Pisces. Omdat ze wil dat deze mensen worden gered. Nou, ik zie issues with organization, institutie. Ik zie verdriet voor een stiermensen. Stiermensen have some verdriet. Whatever the issue van deze stiermensen, de leugens en bedriegen, verdriet voor deze stiermensen. En de leugens en deceptiveness wat deze stiermensen heeft gedaan. Dus verdriet komt op voor stiermensen, de leugens en deceptiveness van deze stiermensen. De Oak Princess, informatie, geheim komt uit. Iedereen ziet de waarheid. Want deze persoon heeft de waarheid laten verschijnen. Die weet dat deze vrouw is oprecht. Die staan goed, stevig in de schoenen en oprecht. Ik ken een stiermaker of steenbok persoon. Ik zie issues met kinderen, dames en heren. Issues met jonge kinderen. Issues met kinderen is hier in deze week. Dus realiseer dat. Ik zie ook dat sommige van jullie draaien rug naar een stiermaker of steenbok persoon. En het is een jonge persoon, but this is all issues met mensen in instituties, corporations, that sort of a thing, waar informatie komt even boven water. Dames en heren, ik moet best wel zeggen bedankt en niet vergeten om te delen deze video. Ja, Leo's, it is how it is. It is how it is, Leo's. Maar ik ga het even zeggen tegen jullie. Namaste, tot volgende keer.